De bühne is vrij voor Sjoerd en Paul. Schiet nou toch eens op, jongen. De voorstelling is al lang aangekondigd. Ja, sorry joh, maar ik moest mijn auto nog parkeren en dat duurt hier even in rooien. Maar waar hebben we hem nou neergezet dan? Ja, hier langs de Schouwburg op de gehandicapplaats. Maar dan moet je toch gaan niet parkeren, man. Wat als de politie dat ziet? Ja, Roelkoppers hebben je al lang gezien. Daar riep nog. Zeg, wat heb ik hier van een handicap? Ik zeg, Gilles de La Tourette, eikel. Jongen. Je weet toch waarom we hier zien? Ja, sorry joh, maar van het parkeerbeleid, daar werd ik ook niet vrolijk van. Goedenavond mensen, mijn naam is Paul, mijn kameraad Sjoerd. Twee deur en deur serieuze, nette Venrooyse jongens die het afgelopen jaar de meest eervolle taak van hun leven hebben mogen uitvoeren. Inderdaad, wij zien speciaal de wethouder Lucien de Face Pieters gevraagd om de jury van de verkiezing Schoonste Dorp van Nederland, oftewel het mooiste dorp van Nederland, een rapport aan te bieden waarom dat nou juist Venrooy een titel zou moeten verdienen. Wij hebben grondig onderzoek gedaan, van alles metgemaakt en dat alles komen we vanavond aan jullie presenteren. Sterker nog, terwijl wij hier staan, zal de uitslag bekendgemaakt worden en krijgen wij te huren of Venrooy daadwerkelijk met een titel Schoonste Dorp van Nederland aan de haal gaat. Vanavond, hier. Ja. Oh, ik heb er zin in. Genoeg gepraat? Ja. We gaan beginnen. Ga bij de flip staan, Oeh, ja. draai hem. Dan beginnen we met de minpunten. Yes, de minpunten. Maar dat is toch geen minpunt? Nee, dat is straks een verbeterpunt. Maar goed hè, zoals ieder dorp, het ook Venrooy zijn minpunten. We gaan er iets snel treinvaardig in. Maar hoe kun je nou het schoonste dorp van Nederland werden als? Je een parkeerbeleid hebt, worden honden en brood van lussen. Je een burgemeester hebt dan alleen maar communiceert via de Twitter. Ja, dan had het werk ook niet uitgevonden, wat? Nee, dan met die korte tekst iedere keer, dan maakt het zichzelf wel heel gemakkelijk. Van de week twitterde hij nog, aan hard werken is nog nooit iemand doodgegaan. Maar ja, waarom zou dat risico nemen? Er geen kunstwerkplaats behouden kan blijven, maar wel voor ettelijke miljoen uit gemeentehuis verbouwd. Het nog steeds niet duidelijk is, waar in de deur mag fietsen. Geluenen en geisteren als kerkdorpen het. De prins van Geisteren, dan is mee poëtisch ingesteld, zal ik ook zeggen. Laatst liep ik door de Geister en stond hij midden op het plein te oefenen op een gedicht. Ik wil een vrouw als de maan. Ik zeg zo, en die licht geeft op een donkere avond. Nee, zegt hij. En die s'avonds komt en 's morgens wat gaat. Geen Venrooy maar appartementen blijft bouwen, terwijl je in de leegstaande appartementen een middelgroot Pools dorp kunt huisvesten. Inderdaad. En een oud gemeentebad sluit, maar in het neeën van de sprang geen water stopt. Maar goed, genoeg gezeten. Minpunten zullen we niet te lang bij wat ze er geen doen. Ja, ik kijk of die jury al had gebeld, maar ik heb er geen bereik. Nee, vind het gek, Kel. Met zo'n telefoon had alleen bereik bij de oldtimer. Ik heb niks gehuurd, dus ik zou zeggen, ga bij de flip staan, draai hem, we gaan snel door met de pluspunten. Ja. Mine god, wat heeft Venrooy die te veel wat. Ja. Om te beginnen, het buitengebied. Buitendorp. Vlak water, boshuizen, waar je heerlijk kunt speulen en wandelen. Wat we uitgebreid gedaan hebben natuurlijk. Wandelroutes en speeltuinen van uitmuntende kwaliteit. Luister, ik ga hier niet doen alsof we daar niks raars hebben metgemaakt hoor. Verrekt geen maar. Tiezels reuntje vlak water. Komen we bij de boulodroom. Prins Joris ten Eerste tegen. Gans in paniek. Hij zegt, ze hebben hier net mijn portemonnee gejat. Stop. Je zit er niet vertellen vanaf, dat hebben we Och, afgesproken. schijt het goed, man. Ik zeg, waar had ik in die portemonnee zitten dan? Jij zet die in mijn onderbox. Ik zeg, in een onderbox? Ik zeg, had ik niet in de gaten gehad dan dat er iemand in een onderbox zat? Geweld, zegt hij. Maar ja, als hij in mijn onderbox zit, denk ik dan niet meteen dat ze mijn portemonnee willen jatten. Het Venrooyse buitengebied. Vlak water, boshuizen, met prachtige wandelroutes, het speelvlak als fantastische speeltuin, hebben wij beoordeeld in ons rapport met een 8. Waarvan 8. Vinken wij af, dikke vette 8. Puntje nummer 2. De Venrooyse industrie. Industrie. Wij hebben talloze bedrijfsbezoeken gebracht op Keizersveld, de Spurk en de Hulst. En wij kunnen maar tot één conclusie komen. Venrooy bloeit. Oh, had je durf steeds van die pleisters bij jou?
Venrooy bloeit industrieel gezien. Grote bedrijven komen nog steeds naar Venrooy creëren door met werkgelegenheid. En dat is hartstikke mooi in deze tijd van recessie. Dat klopt, dat klopt. Hey, en bij een van die grote bedrijfsbezoeken heb ik me toch wat metgemaakt, zal ik u zeggen. Kom ik door bij Fort van Haren naar buiten, staat er zo'n Ford Focus met vol beslagen ramen en 2 zeer schaars geklede vrouwen erin. Ik zeg, wat is hier de bedoeling van? Jij zegt een van die 2. We hebben hier net een tweedehands auto gekocht en we zitten vol vuur te wachten, want er werden altijd bij genijd. Ondanks deze weinig toevoegende anekdote hebben wij besloten de Venrooyse industrie te belonen met een 8,5. Vinkenberg, 8,5. Even gezond. Heb ik wat gehuurd van de jury? Heb ik al wat gezeten? Wouter, heb je al iets gehuurd van de jury? Niks? Oh, nog steeds niks. We zijn hier langs bezig. Hoe gaat Doe dat? niet zo zenuwachtig. God bij dat ding staan en schrijf op bekende Venraynaren. Oeh, bekende personen uit Rooi. Kels en vooral die er eigenhandig voor hebben gezorgd dat Venrooy op de kaart is komen te staan en daarop blijft staan. Wat dachten jullie van Frank Nillissen, Loek de Veen, Fred Welsje, Altvorst Milton? Oud-Vorst Milton? Dat is me een mooie kuil, zal ik ook zeggen. Afgelopen vrijdag komt hij thuis. Hij kruipt aardig tegen zijn Peter aan en hij fluistert in het oor. Schatje, zullen we er eens een gezellig weekend van maken? En wat zei Petra? Dat is goed, hartstikke leuk. Dat is goed, zei Milton. Tot maandag. Maar goed, we hebben natuurlijk ook nog Charles de Vilder, Twan van Elst, Peter Winnen, Peter Theeuwen. En Guido van Dijk, den scherpe kruidenier. Scherpe kruidenier? Ja, dat weet ik wel zeker. Ik was toch voor een rondleiding en hij dacht dat ik er voor de winkel kwam, maar ik kwam natuurlijk speciaal voor hem. Komen we bij de kassa aan, staat er zo'n mechje, wagentje gans volgeladen, helemaal in paniek, kosten niet betalen. Zet ze tegen Guido, kan ik dan niet in natura betalen? Hé, en gezocht een denken, die had wel 2 pluspunten hoor. Dat is goed, zet Guido. Maar dit verhaal heb je me gar niet verteld, man. Vertel eens af, ik wil weten hoe het afloopt. Ja, dat is goed, zet dat mechje. Neem ik nou de boodschappen met, kunnen we oma vanavond betalen. Maar goed, we hebben natuurlijk niet alleen maar bekende kels. Wat dachten jullie van bijna Businesswoman of the Year, Maya Kateman van Opbergen? Een vrouw waar Venrooy heel gruts op kan zien. Maya is absoluut iemand waar we grats op kunnen zien in Rooi. Maar ze heeft het begrip klantvriendelijkheid door wel heel erg ingepeperd bij de werknemers. Wat nou weer? Nou, schiet een beetje op, wat geblieft aan het uitweiden. Nou ja, ik was door om mijn werkje weg te boeken met vrouw en kinder. Toen zat dat mekje achter de balie. Ik zou naar Zier gaan. Ik zie er gek op. En ik heb zelfs een tatoeage laten zetten van een schelp aan de binnenkant van mijn bovenbeen. Ze zet al de oren maar eens tegen. Dan huurde je de Zier en dan ben ik gelijk verkocht. Sorry, had ik je midden in een reisbureau bij iemand aan het bovenbeen zitten luisteren? Jazeker, jazeker. Ik daaronder dat bureau, ruksken omhoog, pentium lier en hier. Zo'n schelp aan de binnenkant van de bovenbeen. Ik mijn oren tegen en zet ze, huurde je de Zier al? Ik zeg niet, maar ik ruk hem wel. In ons rapport heeft de categorie bekende Venraynaren een hele verdiende 9 gescoord. Oeh, vinken wij af. Dikke vette 9. Puntje nummer 4. Peel en Maas. Peel en Maas. En Peel en Maas TV. Ja. De Peel en Maas dit jaar in een compleet nejeske. Inderdaad. Nou, Chris nog. En de tv van Oostblok kwaliteit naar Full HD met programma's van alle leeftijden. Ja. En geweldige presentatoren. Geweldige presentatoren. Daar kijk ik zo gern naar. Hoor. Ha. Elle, Gladys, Bo. Oh. Alleen ik zou er even geen relatie mee kunnen krijgen met een van die dames. Steeds maar in de onzekerheid. Wat nou onzekerheid? Ja, die zien steeds naar, op zoek naar wat nees. Peel en Maas kregen in ons rapport ook een 9. Vinken we, je bedoelt een 9,5. Sorry hè, dat ik ook een foutje maak. Even wat anders, over foutjes gesproken. Heb je al wat gehuurd? Heb ik al wat gezeten? Wouter, heb je heel iets gehuurd van... Ook niet? Oh, dat duurt wel erg lang. We staan nog met 10 minuten op de buurt. Daar weten we nog Doe niet zo zenuwachtig. God bij dat ding staan, pak die pen in de hand en schrijf op. Wat denkt u zelf? Geen idee. Het Venrooyse Centrum natuurlijk. Natuurlijk. Venrooyse Centrum, ja. De beste binnenstad van Nederland. En terecht. Met zijn prachtige pleinen. Ho eens. Ik zit daar van niet zo graag op de grote markt.
Ik heb steeds het idee dat ik in de gaten werd gehaald door een of andere klokkenluier. Of dat ze dan met z'n allen de verleiding niet kunnen weerstaan om de sirtaki te dansen. Nee, geef mee maar het Schouwburgplein. Oh ja, het Schouwburgplein met zijn gezellige terrassen. Maar niet zo'n slimme ondernemers. Jeroen Courtois van Dubbel was host de fles op. Hij had tegen 2 van die grietjes gezeten dat ze de kas moesten gaan opmaken. Zo hadden die bij Hultman aan de mojitos. Met winkels, met voor ieder wat wils. Ho eens. Ook dat zou je nog veel mooier kunnen. Stel nou eens voor dat Rien Min en een frietkram zou overnemen. Dan kreeg de patat Rien. Met fantastische evenementen, een geweldige kermis aan het prachtige Vastelovensfeest. Maar ook een centrum waar mensen elkaar ontmoeten en waar liefdes opbloeien. Nou iets zet. Weet wie ik daar tegen zie komen bij de Albert Heijn? Adjudant Pascal. En ik hoor hem net aanspreken, zie ik hem naar zo'n prachtige blonde dame toestappen. En ik hoor hem zeggen, mevrouw, kennen we elkaar niet ergens van? Oh, zegt die vrouw, dan ziet hij vast en zeker de vader van een van mijn kinderen. Pascal kriet zo'n gezicht en denkt, wat heb ik nou in de fietsenbel hangen? Dan begint te denken, oh, zegt hij, zie je dan toevallig die striptease danseres van het vrijgezellenfeest van Prins Joris? Nee, zegt die vrouw, ik zie lerares op Koningshof en ik heb een zoon in de klas. Maar goed, wij kunnen niks anders dan het fantastische Venrooyse centrum in ons rapport belonen met een dikke, vette, hele verdiende 10. Oeh, vinken weer af. Dikke vette 10. Oh, kijk nou toch eens, toch. Nog zo'n kel waar we gruts op kunnen zien in Rooi. Oh, en een kel die het al heel lang volhield in een bijenkeuren voor. Is dat de uitslag? Ja. Oh, de uitslag! Dankjewel, hè. Dankjewel. Oh, de uitslag, dit is de uitslag. Oh, nee, oh, eens kijken. Oh, paniek. Oh. De verkiezing van het schoonste dorp van Nederland is gewonnen door Leune! Grapje! Wat eten jullie zelf daarboven? Hallo. Jongen. Kom, nou is het afgelopen. Serieuze verkiezing, je maakt er overal een geintje van. Ik vind het niet meer leuk. Zoek het uit de goed, man. Ik ga hem in de auto wegzetten. De verkopper staat er minstens 10 minuten met zijn knuppel te zwaaien. Oh, eindelijk de uitslag. Oh, een heel jaar op moeten wachten. Maurice, moet ik misschien een klein beetje tromgeroffel op de achterkant. Dit jaar is geworden het schoonste dorp van Nederland. Een plekje waar velen een hart aan hebben verpand. Een plek om te wonen, voor oud en voor jong. Want Venrooy, mijn dorpje, jij ziet van alle het schoonst. Een heel gastvrij dorp tussen Maas en de Peel. Voor ieder wat wils, dat ziet meteen. Waar een serieus waakt over winkel en kroeg. Vlak water, boshuizen, er is keus genoeg. Als ik richting het dorp loop op een prachtige dag, dan zing ik dit liedje met een stralende lach. En ik loop hier alleen over de grote mecht, in het plekje dat altijd mijn hertje verwert. Ja, de plek om te wonen, voor oud en voor jong. Want Venrooy, mijn dorpje, wat ziet het toch schoon. Vastelovend in Rooi, de Piel haast en viert. Overal schone kleuren, de lacht en regiert. Een deinende massa op het Schouwburgplein. Genieten van 4 dagen vol joeks en vol gein. Ben gruts hier te wonen, ik blijf Rooi altijd trouw. En als er iemand aan twijfelt, dan zing ik weg jou. En ik loop hier alleen
over de grote markt. In het plekje dat altijd mijn hertje verwerft. Ja, de plek om te wonen, voor oud en voor jong. Want Venray mijn dorpje, wat zie je toch schoon. Hartstikke mooi, je vuurzien is al begonnen. Doe het lekker met, pak elkaar vast, arm omhoog. Ja la ja la la la, ja ja la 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 la, ja la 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 la, ja la la la. Maak een elf in de lucht, kom op, kom op. Maak een elf in de lucht, kom op, kom op. Maak een elf in de lucht, kom op, kom op. Maak een elf in de lucht, kom op, kom op. Altijd van Venray, laat me dan maar gaan. Vieren vast de avond, een deel van op de staan. Maak een elf in de lucht, kom op, kom op. Maak een elf in de lucht, kom op, kom op. Al is het mij knaaien, dat duurt dat ding niet mee. Gooi niet op flesje, voor O en voor nee. Maak een elf in de lucht, kom op, kom op. Maak een elf in de lucht, kom op, kom op. En ik loop hier alleen over de grote markt. In het plekje dat altijd mijn hertje verwerpt. Ja, de plek om te wonen, voor oud en voor jong. Want Venray mijn dorpje, wat zie je toch schoon. Zing maar lekker met. Ja la ja la, ja ja. Wat zie je toch schoon. Lieve mensen, wij zijn op Pierste Gruts op te mogen wonen in het schoonste dorp van Nederland. Wij wensen jullie allemaal een Pierste schone vastenavond toe. Geniet en onthoud één ding heel goed. Venray ons dorpje, gij ziet het schoon.